Wat er nu gebeurt, en dat moet u goed begrijpen, dat wij gisteren bijvoorbeeld met de bond van het AZP 2,5 uur hebben vergaderd. Waarbij aanwezig was het ministerie, de top, de directie van AZP en de bond. En we hebben daar een aantal zaken genoemd. En ik wil u wel vertellen, want soms lijkt het alsof je praat, want wij zijn voorstander van constructief overleg, diepgaand uitvoerig praten over het probleem. Want je wilt niet zomaar andere sancties gaan treffen of andere maatregelen gaan treffen. En we hebben in die 2 uren meeting duidelijk aangegeven. 1. De informatie kwam tijdens die meeting binnen vanuit financiën dat de opdracht naar van de prestatietoelage naar de bank zou gaan. Dus het is verwachtbaar, rekening houden met bankprocedures, u weet dat allemaal, dat dat nog deze week een feit zou zijn. Dat hebben we kenbaar gemaakt aan de bond, staande die meeting. 2. Was een punt over een CLO-tegoede van 2017 en 18. We praten over CLO-tegoede van 2017 en 18. Waarover er nu wordt geëist om die direct te krijgen. We hebben de toezegging gedaan dat die tegoeden betaald gaan worden. Er is ook een termijn afgesproken door de directeur van AZP aan de voorzitter van de bond. We betalen het na uw vakantiegeld in juli. Dat is meegenomen. Er was een ander punt. Dat was de ingangsdatum van de braindrain toelage. Dat was in maart. De bond vond dat in maart 2023. De ingangsdatum was, terwijl wij van mening zijn dat het april is. Er wordt verwezen naar een document die getekend zou zijn bij het ministerie van Financiën. Daar staat inderdaad maart, let u goed op. Maar in dat document staan er nog meer punten. En in dat document staat bijvoorbeeld dat de toelagen rond 1100 en 1600 SRB zouden zijn. Hetgeen niet het geval is, want wij hebben gekozen ervoor om de toelagen aan te passen naar nu 3500, toen 2500, nu zelfs 3500 voor de laagste categorie binnen de zorg, per maand, netto. Dus als verwezen wordt naar een document, en in dat document stond ook 6 maanden voor die toelagen, terwijl wij hebben besloten dat het gaat gelden onbeperkt voorlopig. Dus we verwijzen naar een document, meneer Pool verwijst naar een document, waarin staat maart, maar er staat ook 1100 en 1600, maar hij zegt niet van, oké, nu is het 2500, dan moet u me ook die 1100 en 1600 geven. En hij praat ook niet over die 6 maanden, want waarom heeft hij dat geld nog na die 6 maanden geaccepteerd voor zijn personeel? We hebben hem uitgelegd, het wat in het document staat, wordt gedeeltelijk nageleefd. Kan gedeeltelijk worden nageleefd, of u moet het volledig naleven. Als u zegt maar, dat betekent dat ik de gelden terug moet vorderen bij u. Want u hebt die 2500 geaccepteerd. En laten we wezen, het is een... We moeten ook kijken naar het totaal algemeen belang van de zorg. Die 2500 betekent juist een verbetering voor het zorgpersoneel. Ik heb het uitgelegd, ik zeg het is redelijk dus en billig dat u dus ook meegaat als we vragen van dan gaan we die maart niet meer betalen tot april, omdat de tarieven ook anders zijn, et cetera. Er was geen gehoor, er was geen begrip voor dat standpunt. Er wordt SEC verwezen naar een document waarvan geëist wordt dat het per maart moet zijn. Deze zaak is ook bij de rechter besproken en de rechter heeft partijen terugverwezen naar de tafel, onderhandelingstafel, om daarover te praten. Een ander punt was dat hij zegt dat de maand november niet betaald was voor AZP. Ook daar is er een issue, afgelopen november, omdat initieel afgesproken was 6 maanden. De 6 maanden zijn volledig betaald aan elke zorgwerker in het land. Wat het verschil is dat er een afspraak was met de vakbeweging, overheid, dat die koopkrachtversterking betaald zou worden 6 maanden vanaf mei 2023 met uitzondering van de maand juli, omdat in juli de vakantiegelden betaald worden en dat zou die van juli eigenlijk in november betaald worden. Wat is er gebeurd bij het AZP? Het AZP heeft onafgebroken betaald, dus hebben die juli ook betaald, waardoor november is komen weg te vallen. Maar het gaat om die periode van 6 maanden, die is wel betaald. Dus de mensen van AZP, de bond die vindt dat er achterstallige gelden zijn, dat is niet het geval. Laten ze u precies vertellen hoe het is. Er is 6 maanden non-stop betaald. En in december zijn er, zoals u weet, ook andere afspraken gemaakt tussen de vakbeweging, vakcentrales en de regering. En daarmee is er dus nu ook, wordt er ook uitvoering aan gegeven. Overigens worden de braindrain toelagen, et cetera, nu gewoon maandelijks wel betaald. Dus de prestatietoelage, dus de vraag is, na deze uitleg van 2 uur hebben wij het beroep gedaan, zowel de directeur als het ministerie, op meneer Pool, gaat u AUV beleggen
En we rekenen erop dat u in ieder geval niet verscherpt. Maar we kunnen u wel toezegging doen dat deze week nog de prestatietoelage. Dus weet hoe u het ook overbrengt naar het personeel. Ik weet niet wat er op de ALV is gezegd en gebeurd. Maar frappant kregen wij de brief van morgen dat het besluit van de ALV is om de acties te verscherpen. Aangezien de minister gezegd zou hebben dat de minister gezegd zou hebben dat het personeel te veel geld gehad zou hebben. Dat hebben we niet gezegd. Dat hebben we niet gezegd. We hebben gezegd, precies zoals de feiten liggen, zegt u het precies zo aan de mensen. Maar wat er nu is gebeurd, de actie is verscherpt. Wat inhoudt dat er geen dispensatie is verleend meer aan het beddenhuis. Dat betekent dat alle patiënten die opgenomen zijn op dit moment, de klinische zorg niet gegarandeerd is in het AZP. Nou, u mag het weten, als het goed is heb ik de brief net ontvangen van de directeur van, ik heb het al, de brief van mevrouw Redan. U kunt ook de directeur van Redan spreken. Er is een brief gestuurd naar meneer Pool, waarbij duidelijk aangegeven is dat we het betreuren, aangezien we volledig hebben uitgelegd in die meeting gisteren. En we hebben ook aangegeven dat een dringend beroep wordt gedaan om binnen 1 uur de dispensatie voor het beddenhuis wederom in te stellen. En als gevolg van de intrekking zijn voor de dispensatie voor rekening van het bestuur van APLAS. En de instructie die wij hebben gegeven aan de directie van AZP is dat als die dispensatie niet wordt ingetrokken, er een kort geding ingediend moet worden tegen het bestuur van APLAS. En wij vinden dat dat op dit moment de enige uitweg is. Want soms praat je, maar soms stellen mensen zich als een muur op. En dan praat je tegen iets dat blind en doof is. Sorry, maar dit is de ontwikkeling. Wat betreft het Slans Hospitaal kan ik u aangeven dat ik gisteren, ik heb meneer Edam gisteren nog ruimschoots, voordat hij die mededeling deed dat het Slans Hospitaal in staking gaat, heb ik dezelfde mededeling gedaan dat de prestatietoelage deze week een feit is. Echter, ik ben ervoor gekozen. Derde update, Moongra Medisch Centrum. Ja, dat zijn allemaal acties. Derde, Moongra Medisch Centrum, die was ook in actie. Ik kan u meedelen dat zojuist, een uur terug, de actie opgeschort is. Dit vanwege het feit dat het Moongra Medisch Centrum de middelen heeft voorgeschoten. En in afwachting op de middelen die morgen op de rekening zullen zijn. Ik kan hierbij dus meedelen dat het ministerie van Financiën heeft aangegeven dat de ziekenhuizen morgen de middelen op hun rekening hebben. Maar we gaan het niet accepteren dat het beddenhuis gesloten wordt van het AZP. We hebben allemaal een verantwoordelijkheid. Ik heb ook de voorzitter van ABLAS gisteren gevraagd.